koningsspelen. Willem, Alexander en Maxima. Volgende week dinsdag worden ze natuurlijk ook de nieuwe koningin. En koningin Maxima. En ja, ter gelegenheid van die intreding zijn de koningsspelen georganiseerd. Willem-Alexander is zeer sportief, maar doordat hij koning wordt, kan hij die opdrachten niet meer uitvoeren. Waardoor hij heeft gezegd, vandaag, 26 april, gaan we de koningsspelen organiseren. Dus vanochtend begonnen met ontbijt om 8:30. Het duurt tot 9:30. En om 9:30 is de officiële opening gedaan door Willem-Alexander en Maxima. En daarna zijn alle koningsspelen eigenlijk gedaan bij de vierde Nationale Sportweek. Iedereen heeft er eigenlijk aan meegeholpen. En hier in de gemeente Olswijen hebben ze er ook aan meegedaan door op schoolniveau. En kijk, wat je net zag, een leuke sportieve activiteit te doen. Bewegen is heel erg goed en dat stimuleren zij ook. En Willem-Alexander ook. Dus dat is heel belangrijk en we hopen dat het ook gewoon voortzet. En wij ook voor sportstimulering promoten het ook. Ik vind het ook heel belangrijk dat ze blijven bewegen. Vond je het leuk? Ja, ik vind het heel leuk. Ja? Wat heb je vandaag nog meer allemaal gedaan? Toen we op school kwamen hebben we geontbeten. En toen daarna hebben we spelletjes gedaan met op school, omdat het buiten heel hard regende. En daarna zijn we, kon je overblijven en toen moesten we op de fiets hierheen. Was het dansen leuk net? Ja, dat was wel leuk. Ging het goed? Ja, heel goed. Kende je een beetje uit je hoofd al? Ja, we hebben heel vaak geoefend ook op school.